Hey Paul, wat kom je doen? Ik kom lunchpakketjes ga ik rondbrengen. Lunchpakketjes rondbrengen, wat ga je daarmee doen dan? Die moeten naar een andere, naar de andere mensen zeg maar, die op het kantoor zitten. Ja? Met die Novatoren. Oké, en waar ga je die mee rondbrengen? En met de bakfiets. Met de bakfiets. Is het leuk werk? Jazeker. Goed zo. Ja. Laat maar eens zien dan. Zo, nu gaat hij weer. Deur. Dit is de kaart en de box die ik nou weg ga brengen. Dan gaat de deur weer dicht. Wat is het? Fiets mee naar achter, daar weer terug mee naar buiten. En dan ga ik zo naar de Novatoren. Hoi!